Nati, buen día, con Dago. Bom dia, Javier. Conta. Feliz dia viernes. Feliz fim de semana para Abo e Turco te seguimos. Sí, no están a Benhoff, camino con Guayaquil. Maar ik ga naar Rome. Ik ben er geen 20. Ik ben wel uitgenodigd naar Rome. Ik ga jullie vanmiddag heel uitnodigen, maar ik moet nu wist van. Sí, dapat de palabra nangi Inés de Jong. Hugo de Aquí na Jong. Benhoff. Sí. Sí. No está adicional, no está pendiente para nos permitir nos ministro de Financiën, Government, meneer Knops, hoe het ding llega aquí na Benhoff, awe. Pa el ex-ministro de Atuting, tot un punto donde agenda más claro. Pa entre la situación de Coho, la situación de Isla en Caribe. La gami, me conosco, sabe, comissário, mas é tiki malmoda mitanya. La gami saludar, você não assim aqui. Sí, pues ama saludar, pero abo mes no saluda ainda. Então, muita contra mim mes, tá de com Javier no saluda, pero desses uma mira que o Hugo de Jong a llega, des Javier diz que te vai captar. E mas o Hugo de Jong. Mientras tanto, e promene que llega tá Mark Rutte, diria basta rato caba, la vai para den caba. Então, Se lego para Pamba, de para? Sim, ela chega, roupa de trabalho, promene que chega a Mark Rutte. Então, agora que nós está guardando riba, e outro não, seguinte que chega tá Hugo de Jong, dus nós está guardando. Kapa house também tem banda nang de uma entrevista. Sim, também tem banda até esta pros com banda nang onde tem nang de SPSS no momento nang ativos. Interessante você está combinando pros com ele. E la gami dona nos nessa que primeiro nos chama na mundia. Análisis y opinión, entrevista, pa informar en tu tópico, entrevista, objetividad, danos mi show y nos di show, entrevista, política, farándula, actualidad, entrevista, poniendo con confianza. Que se nós temos um bom dia. Vamos aqui mais aqui. Vamos ter que diante de portas aqui também. Diferente mandatário nang holandês que está chegando aqui na Benhoff, caminho por nanta vai para formação, entende? Nesse aplauso. Busca de papel não se pode nada que me não está seguindo uma da minha mas para minha câmera também nem chamo mas para nada limpia sim pero não me teve busca o que me busca onde outra câmera né olha aí por trás isso mas minha para nós ainda na casa por mira e desfrutar de é tremenda transmissão de ave de entrevista com normalmente nós sentar na casa a ver nós decidir com nós está ali caindo do novo último detalhes não. Mas é bisa que o interesse de mídia holandês está bastante grande, tá? Quase toda mídia está aqui baunan para o ex-ministerado aqui, está indicar que o qual que está riba agenda, o qual que tem preparado para a é bastante importante. Me não por ganhar, o interesse está muito grande aqui bau de mídia holandês. Sim, correto. Me explico isso francamente, me não a agenda aqui que está concretamente ainda. O sombra estava de pouco druk, o sabe mesmo nós acabamos com o programa da noite, consequentemente Salvini aqui. Mas tem coisa em 6 horas ainda. Tem coisa em 6 horas ainda que me diz, não tem outra forma fácil ele. Mas não tem que mais parece a garantia que vai dormir o piscina. Que me diz nós está pendente para desenvolvimento de ave. O especulação se não vão aguentar o especulamento pouco bang atrás o especulamento em aquele costo de tranquilo larga tu costo cana então assim aquele ato nós está que realmente está o resultado depois da entrevista já ia ter mais hopi dentro mais hopi e ainda tem opinião não pensamento amadona parte de meu ainda a mim gostava que a parte mediática e a parte estratégia dentro de costa aqui então mas explica que me não compreender a estratégia ou a usa ayer ou para citar a mim por tal treino se compreender me está respeitando pero a mim não compreender a estratégia usa ele pero o resultado de a vez de lo qual está
decidir o futuro de nosso país. Of não, Nati? Essa é a verdade. Nós turcos guarda gewoon tranquilo. Da warvisa as na tanto cos ku bono sama que podem querer que podem pensa pero em realidade as na tá com mister gewoon guarda wa que também passa anche que nós por antecipar de adelantar que tá nós mesmo vai de acordo com o picos dus nós não podemos verwachten hora que de repente nós tá volto e wega assim arriba lá nós bisa e três outro país também são da Holanda só tá na mesa sei o bem tá lubida podem Aruba com se Martin também na mesa com decidir com nanta vai eens com coisa não aqui então hora que nós como país parcial nós podemos decidir riba três outro país que nós decidir de volta e regla na de wega para sobra nós que nós temos eigenlijk bang para rato que tu e o que coisa na maneira não tá não e o qual não conosco mesa hasi of lagi hasi que nos de situação que nos está atualmente. Sim, correto. Aceita a verdade. Então, um ponto não a mim avisa também bem como se chama na era. Lo que mais senti falta de estava mais nadruk di ba e fator de rende. Di ba rende para sombra nós estamos aqui autonomia, nós estamos aqui quem decidir, quem está aqui, pero rende mês, me não estou sentindo mais vista of enfoque de ba rende. Dus essa é a coisa mais interessante. Me está interessante passar aqui dentro da sala de após que na sala de 10 meses e que realmente rende tá sacar por dentro da decisão aqui. Esse é verdade, pessoal. Ayer mesmo, durante a entrevista que eu sustentei com Natasha Gibbs, via o programa que está passando na NPO-1A, há pergunta mais clave mesmo, em qual está ponto, Kiko é pueblo mesmo pensa de entender a situação. Então, lamentavelmente, não estava tendo contexto concreto de Kiko é pueblo mesmo está querer of que, pero não está tendo local que político não que. Em cada geval, o qual sim é importante tá qualquer resultado que portinta é pueblo diretamente também sente efeito. Mas se não está sincero se of não, é trans não que está bem aqui não, tá para cobrir, é mesmo gente não que está sentado na mesa seus salários. Esse é também diretamente pe. Então, o pueblo tem que guardar que hora é também essa way by mail e se é também a sua dança se of não. Dus diretamente tá esnan que está na mesa mesmo torta aproveitar de liquiditeitssteun de tranche e tudo isso não então o pueblo mesmo tem que guardar viaja mais. Dus que o resultado passar portar tá o pueblo al final eigenlijk tem que carregar consequência. Do pode estar para explicar né dependendo não toma na malu é operacional custo não de governo te paga com a tranche não aqui. Minosa que te paga voedsel pakket por exemplo voor je tranche não aqui. Recorda que o costo também está batendo em cá. Muito incluído em nome de business holandês. Para sombra é operacional custo não. Salários de ambtenaren, huur de edifício, água corrente. Mas é só o me step tranche ou eu pago o telefone. Quando você quiser já na flow. Que mendi. Entretanto, nada então arreglo de pagos. Nada arreglo? Ok, bom. Ok, óbvio, bom, muito contente por nós. Olha, me espera nos cumprir com o arreglo de pago. Passou, a mim não vai hal ao cuio de slot. Ainda de mi sistema, por exemplo, com COSDB governo por 5 milhões. Sim, consegui coitini opi cansar. Pero ya nanta visa que bono ti mag di kera corda e costa bono ti na kera menciona e costa. No, la Natasha Gibbs menciona. Sim, na passou eta lagnos bisa vercast. Dus lagnos ya mesma camba, senta macamba sim, pero lagnos ya mesma camba, dus e city marti bisa e costa, pero nos mes di nos país nos si noti marti bisa e costa, dus ne costa ta drai. Se me tem mais interessante passar se Knopf está na altura, por exemplo, de cifras não vou entender de ADC último tempo e também tem débito de 7 milhões de belasting que também ajuda não redução é também de 20, 30, 40% de belasting então voar que ainda paga sobre a Hacienda que olha que não ganhando milhões e milhões de testes de Covid esse é meu nome de paquete de 23% que acaba de SVB.
É onde de ADC laboratório aqui também virou batata um tique caliente, não? Lá que nós está sincero, se idem também, lá que nós assim, lá que nós bisa se bini audit, se bini parte que também o acta conta paga e de conta paga tanto senso na ADC também virou coisa que foi feio, lamentavelmente, lá que nós está Niti makti sincero. bisa no sene nang awi di 5 ori. Tá, a bom se sabe se você mencionar de Bom, siya nang 543. ding e code ng periodístico e 543 da ADC. So, el letra ng numero 143 ding alfabeto que mendi, ya bo santo na altura nos menciona 543, e sei te é próximo do lo de cabeça de atual governo. A omitin ko bisa tambe, banda de ADC aqui, nati nos contacto com o pueblo também é muito importante para o com esse país. Nós mesmos estamos muito agradecidos na forma que o pueblo adiciona a ele de sua situação de diferença, né? Então, é o qual agora te se dilante era, se tá bata usando recona, mas se tá dolo a três coisas que dilante, me te bisabo, logo tem até doni se licor, tá dolo. Pero mita que, você aqui como mita querer com mita escolher a palavra mais cauteloso mesmo. Oh, bebida bom muito. Sim, pues aqui como me mencionata, mita contra, toh. Des la kami mencionar a palavra Ada nos ministro na aqui. cauteloso mesmo. Ok, então nós ministro aqui na Holanda. Entretanto, o ministro nos Hefman e o ministro de Finanças também acaba de chegar aqui na Binnenhof. Yeah. Isso aqui tá nós mandatário aqui na Holanda, bem que bota bem back de ba e palavra não cauteloso que boca já escorre aí. Aqui award segundo nang nota papel que prensa o aqui para já. Laga nos bisa nos tapul. Essa queda tique estranho, porque uma turena que passa a papel com prensa, hasta macro e outra aqui tá faltando não sei de não, com silo não por papel com prensa. Nós temos tique que dois pia arriba terra e que é normal se de costa, não? Laga nós sincero. Laga mi wak, mi tá mirando. Para trás aí, mi tá mirando também nesse de finanças. Assim tá para trás, laga mi wak se mi colega se gaje. Se nós põe alguma palavra, ministro, muito bom dia, quando vai. Ministro, kita expectativa não para ave. No comentario. Ministro, no tengo comentario, digo. Uy, ministro, ¿no estaba? No, tampoco. Ya, pues, a mí, después de tener ministro, no te doy un comentario, es lo cual que la visa nos actualmente, para que el ex-ministro ya primero entra. Pero ya, nos lo les leí para Facebook, probablemente ahora ahí, lo cual que el ministro su comentario no está. Llama, ¿no? Jammer, hoop jammer. Ja. No, no rabia con mi Ferrari. Sí. Pero mi mes de Ari. Die komen met Ari. Het is te zot voor woorden als de bizar in Holanda. Hij is de minister van Financiën van Curaçao. En hij heeft elke dag en nacht commentaar op Facebook. Dus ik vroeg hem dan, wat verwacht je van vandaag? Zegt hij geen commentaar, dus... Dan moet je het op Facebook gaan lezen. Ja, hè? Ja, dus... dat is waar daar... Nou, het is een vervelend moment. Ja, het is een vervelend moment. En de kogel staat op het spel. Dat is de Caribisch orgaan herstel in de tijd. En hervorming in de tijd. Ze moeten vandaag of meegaan of zeggen dat ze niet meegaan. En dat is voor alle 3 eilanden binnen het Koninkrijk. De 2, Aruba en Sint Maarten, die zeiden alles het mee eens zijn. En gisteren zei de minister van Financiën bij Natasha Gibbs dat het gedrukt werd om dat te accepteren door meneer Knops. Dus het is best wel zwaar vandaag op de agenda en dat snap ik wel. Dat hij geen commentaar wil geven, snap ik 100%. Maar dat verwacht ik wel, dat hij dat straks dan een commentaar geeft. En dat we dat... Uitkomst. Ja. Ja. Maar oké, we gaan verder, we wachten maar tot het einde van de Rijksministerraad. Of einde als we naar buiten komen. Als er nog wat... naar buiten komen dan... De rest, ja. Ja, klopt. Ja. Ja? Naar de orkaan bent u in Sint Maarten geweest. En u bent? Ben je in ja. Nou.
Ja, ik had de stem wel herkend, maar Oké. ja. En wat verwachten jullie als persdienst vandaag? Ja, wij zijn natuurlijk vooral voor de politici die tussen de brokken zitten. Tussen de scherven. Ja. Het gaat meer van de formatie. Ja. Dan gaat het meer, hè? Maar zie je dat ze eruit kunnen gaan komen? Even hier, zo, anders hebben we feedback samen. Ja, Lijkt mij goed. Dat is wel lastig. ja, hè? Ja. Ja. En dan hoor je vaak van misschien nieuwe verkiezingen. Ook dat lijkt me best lastig. Ja. Dat wil eigenlijk ook niemand. Want, reken maar uit dat een aantal partijen die daarvoor zouden moeten pleiten, die staan niet heel erg best in de Nee, peiling. nee. En het is natuurlijk sowieso ongelooflijk zwak dat je dan zegt van beste kiezer, we kunnen het niet, we moeten erin. Help! Ja, dat klopt. Nou, Ja. misschien moeten jullie, moeten de Nederlandse politici even Steven Heydoorn even bellen. Dat is de minister van Onderwijs. Hij is super goed in dat soort formaties. Rustig blijven en het doen. Dat heeft hij ook hier zo laten We zien. hadden ook een Ja, klopt. Die Ja. informateur, Ja, die echt de rust zelf was. Dus dat is echt heel van, hè. ja, Eh, ja, klopt. Maar ja, we gaan het zien. Dat is een wesp. zitten jullie dan met Ja. Ja, we zitten met elkaar. Ja, zij zit hier in het beeld. Oh ja, kijk, leuk. Ja, dus, nee, inderdaad, het is dan... Stream. Het is dan wachten straks wat er eruit komt voor de Nederlandse overheid, maar ook op de eilanden. Ik verwacht ook de Grefmin van Sint Maarten en de Grefmin van Aruba, die moeten ook hier zijn straks. Dus we horen het wel, we zien het wel. Wat ik nou zo leuk vond op Sint Maarten is dat ik daar dan reportages maakte over totale bende op het land, op het eiland natuurlijk. Alles Ja. natuurlijk. Dat was met Irma, neem ik aan. En dat ik een verhaal gemaakt had over het waterleidingbedrijf Oké, en de elektriciteit. En dat ik 2 tellen later de minister van Water en Elektriciteit tegen het lijf loop. Ja. Gewoon puur toevallig. Ik had het Ja. nooit geweten, maar ik was met iemand die ja, kende ja. hem. Ja, je hebt meteen contact. Ja, klopt, ja. Geheim. Ja, dat eilanden gaat het anders. Hier heb je heel veel protocol, maar 26, ik kan je makkelijk zeggen dat de minister van Verkeer en Vervoer zijn telefoonnummer eindigt met 09. Ik kan je makkelijk zeggen dat de minister-president. ja, precies. Ja. We kennen ze allemaal daar. Het eiland is klein, dus het gaat makkelijker dan hier in Nederland. Ja, dat is ook waarom het hier druk is. Hè? Ja. Omdat dit een gemakkelijke manier is om veel politici eventjes een vraag te kunnen stellen. Ja. Het is ook omdat het op andere momenten niet zo gemakkelijk bereikbaar is. Ja, op Curaçao heb je dit niet zo vaak. Je hebt het vaak bij het vallen van de kabinetten. Krijg je dit soort massapers erbij. Ja. En ook natuurlijk met de huidige pandemie heb je dat wel. Momenten, de persconferenties zijn ook best wel goed bewoond bij de pers daar op Curaçao. Maar zo staan buiten de Rijksministerraad, dat heeft geen nut daar. Want het is klein, dus iedereen stapt de deur uit, of komt de deur uit, stapt gelijk zijn auto in. Dus dan gaan ze weg. En op zich is het elke donderdag, dat is er een persconferentie van de overheid. Ja. Dat is al jaren zo. Dus sindsdien is het gewoon gewend. En je kan iedereen makkelijk bereiken. Ja, met een nieuwe kabinet is het iets moeilijker om te bereiken. Maar je kan normaal gesproken iedereen makkelijk bereiken om op het eiland te spreken. Dus het journalistieke werk is iets makkelijker daar. Ja, nou ja, de lijntjes zijn wat korter. Ja, klopt. Ik kan me voorstellen dat het weer zijn eigen uitdagingen heeft. Het feit dat je elkaar allemaal kent kan ook een probleem zijn. Ja, klopt. Ja. Nou, we blijven tot hier voor nu, Nettie. En dan... Oh, wil je nog erover gaan? Ja, wat wil je nog vertellen? Het lijkt alsof het op je hart is om uit te leggen. We gaan feedbacken. Wat zei je? We gaan feedbacken. Nee, ik heb mijn oordop ingezet, dus dat is oké. prima. Ja, ik was bezig toch met... Je wou een iets zeggen dat best wel ticklish zou zijn om te zeggen. Je wou de correcte woorden kiezen. Dat kwam net, de minister kwam daarna langs. Dus ik heb je even... Ja, het was een goed moment om jou in te korten. Misschien is het dan wijs om het gewoon zo te laten? Ja, ik denk dat het wijs is om zo te laten. En we komen straks terug naar de Rijksministerraad om
ja, kijken of we wat nog zullen horen van onze vertegenwoordigers hier in Nederland. Hey mensen, Maar heb je we daar zouden toch die van Sint Maarten en Aruba even afwachten, toch? nog? Dus Oh, dat dan- kan ook. Ja, Ik zal even vragen. Sint Maarten of Aruba? Nou, hierheen, hè? Sint Maarten hierheen. ja, misschien kan jij naar voren. Ja, ik haal even dit uit beeld. Ja. Dan zullen we back door momento, sombra. Ante ori abotabai popopuntre wasi Sim. esita pape kubumita kere kusisi bo. Sim, me espera com esse tá conversar conosco. Sim, me tá Urato, esperando, me tá seguro. Sim, não? Xanang, as neta esfera aqui na Binnenhof, mas já dos meus, mas já relaxa. Sunt começou pão, sunt começou apple. Ja, correndo tá Met het guarda, nest no? ainda com kelkje com champanhe op rooster genomen. Krijg je champagne, wat in toeschouwers staan, begin dan goed aan te leuk, no? Paparawak, dus, Nos- mas já leuk mes. Mas já leuk, Nós temos ali direct aqui também tem aqui na hora aqui Jordan, correcto. Carlton. Correcto. Cada vez o nome de Carlos Casa. Cada vez o seu nome. Mabel. Mabel e também Tânia, mas claro. Sim. Também tem. Sabe daí? No, así como está otro en de Javier. Ja, Of sí. dat is waar. Sim. Sí. Está Javier. Sint Maarten. Mag ik een vraag stellen? Ja. Ja. Ik heb een korte vraag. Wat is de positie van Sint Maarten vandaag in de Rijksministerraad? Kogel accepteren, ja of nee? Dat gaan we bespreken na de Na de vergadering? Oké. not right now. Going to the meeting and then when we come back out, if you're here, then Ok. Aceita estas Mendes Sint Maarten. Coordenamos alguma palavra. Aqui para mim vai para dentro que Mendes nós estamos para depois de reunião para explicar nós que da posição de Sint Maarten. Ajuda a me diga bem. Ok, nós estamos a ajuda bem hoje aí nati. Sí, no Mantén se nos va está- a papi. Nós te O sea, queda live porque hoje cada que nós maneta temos. llega un tras de otro, ¿no? Sim. Sim. Sí, yo. A ver, también tiene posición. Nanta siguió. Pues ayer me comprendí que el formador de Holanda aquí nana para el gabinete nuevo entregar retiro. Dus, niet bij benoemen Sí. en otro, ¿no? Se nós temos sim. um caballero aí, Ujú. na queda de ele não vai lá. Sim, tá feia mesmo, para volver take over a minderheidskabinet de caso aqui para Holanda. Sí, de ese cosa no tengo que caliente, sowieso aquí nana en En nami, Binnenhof. wat er met die mensen belangrijk raad, wat er met de vrouw para aqui na persoon para aqui na, mevrouw Inang. De kamerai, si wat er met de portret saka, ami mika sa so portret was na video Facebook, ta kan invita sa kanang. Ah, mi potrebbe Che mi- también come te usa Vou botar também, sim. Sim, Entrevista que mendi. Se você ama de bom fotógrafo, wat er chama kan invita. profesional. Sim. Então lagi assim, exato. Ja. Nós vamos agora. Ah, ¿qué me cosé? dat is wel uitgenomen. Dat is niet dat ik weet. Maar nee. Was het voor een steek? Nou, we zijn van privé. Dat is nu wel. Dan kan hier van de polder. Dus dan moet je net, of de stemming of voor u misschien akkoord. Ik dacht, als je dat kunt, dan kun je dit ook. Ja, ik zag het heel kort van Ben. No, ¿qué me cosé llega? Ok. Nou, gaan we wat. Ata Otiki. Oti. Nee. Javier. Dat. Javier. Terminei van opsteken aqui. U heeft heel veel commentaars gehoord via de media. Wat zijn uw reacties? Ja, ik ben vooral heel blij dat hij vandaag op de agenda staat. We hebben 22 juli een akkoord bereikt met 3 landen. En Dus er komen geen veranderingen in.
Nou, we hebben een akkoord bereikt 22 juli. Meneer Pisas, meneer Poes, meneer Jacobs en ik. Namens de dialoog. Hoe centraal staat de mens in deze akkoord? Heel centraal, want uiteindelijk gaat het daarom. Akkoorden zijn, ja, op papier zou je kunnen zeggen, maar we doen dit natuurlijk ook de forse investeringen die de afgelopen jaar gedaan zijn. Alleen al zou bijna €500 miljoen aan bijdragen voor leningen. En dat doen we omdat de landen in nood zijn. Niemand heeft gewoon bedacht. Het is allemaal overkomen, maar de gevolgen zijn enorm. En met name de mensen, de bevolking, lijdt aan. Dus alles wat we doen, alles wat we nu afspreken, is ook bedoeld om ervoor te zorgen dat de overheidsfinanciën op orde komen en daarmee ook ruimte komt voor goed onderwijs, voor goede zorg en uiteindelijk zo laag mogelijk. Dus Curaçao is niet voor het blok gezet. Nee, we hebben gewoon een hele goede gesprek gehad. Ik heb met premier Pisas uitstekend gesprek gehad de afgelopen weken. Moet ik wel zeggen, ik ben natuurlijk begin juli in Curaçao geweest. Ik heb daar eigenlijk formeel zijn nieuwe rol ontmoet. Een uitvoerig gesprek gehad. En ik heb ook gisteren nog met hem gehad. Is er geen druk gelegd? Dat heeft de minister gisteren verteld dat vanuit Nederland druk is gelegd op de overheid om te tekenen. Nee. Dus we hebben gesprekken gevoerd met de onderhandelingen. Altijd van het uitgegeven dat bijna €500 miljoen en schulden. Dat die zomaar heel veel dat daar juridische onderleggen komt. Daar zijn we jaren bezig geweest. We hebben ook met het kabinet Druknaat afgesproken en ook met het kabinet Pisas afgesproken. En in die onderhandelingen maak je afspraken en uiteindelijk zeggen de partijen zijn we akkoord of niet. En het was een onverplichtend aanbod. Dus van druk kan geen sprake zijn. Maar het is wel duidelijk dat als je geld wil blijven ontvangen, dat daar ook boven overheid. Dat is vanaf nu duidelijk. Het is lusten en lasten. Sorry. Ja. Oké, Tot straks. Tot Ja. Nou, Javier. Nou, batindele na timite kiriko. Luid en clear. Si, tenifica ko knops conversaire ko minister president Pisas. En teoria het interessante passata aqui con a papi mais detalhes para você também ser nota impressão. Javier, Jonang, mas dame se va Javier so. Si, a mí tampoco espanta, a mí me queda un poco sorprendido, que me di Dame se va Javier so cara. Javier so cara também. Me immagino da sorprendido. Si nota impressão maneira com anda bise ora ei. Onde pide de impressão aqui a sali. Agora mita di mita baita cauteloso. Oh, bota mira konan ko mikemen ko cautelosidade. Bota wa ke konan ko mikemen. Natasha Gibbs, dat wordt ook cauteloso hier. Even goede vrienden. Ja, dat is wel waar. Maar bos aqui ko amitanya gana di puntra, senhor Knops euro. Kiko. Meeting gana di puntrele. Maar is het niet zo dat jij die brief hebt geschreven dan? Sim. Portanto, eu encontrei ainda, você está para aqui fora ainda. Mas daí eu acho que me põe ainda, se me pôr. Wie is gekomen? Amigo Axi. Shonang si bosang waka kinana. Não, não sabe não. Na mi bol tu cámara. Bota queda Javier bo por pone que amigo sei. Aqui nanda maneira que red carpet. Letterlijk. Auto te bij, heen te bondje, heen te puntra, als je camera ja. Echt meneer red carpet die minister na. Mas em algo não mais se pergunta mais sobre aqui na Cops, mas na bisa foi trampando de duas perguntas que manquei assim. Que vendi matene mi mes na mi visele mes que subo que new normal, isso aqui é new normal para mídia. Na coisa também eu vou introduzir duas perguntas na rede de prensa. Ja. Otti. Hey, ik heb je lang niet gezien. Ja, ik weet het. Ja? Ja? Ja. Wat wordt jouw kop van de artikel vandaag? Ik weet het niet, dat hangt wel van de uitslag, hè? Ja, en wat was jouw kop van gisteren? Wat was mijn kop van gisteren? Ja. Gisteren heb ik er hier niet over geschreven. Nee? Niks geschreven over druk misschien? Nee, maar hij had het al een beetje gezegd in een interview wat ik vorige week met hem had. Oh ja, je had wel een interview met hem vorige week. Oh, nou. Ja. Oké, nee, we hadden geen interview met hem kunnen krijgen. Dus. Nee. Hoe is het met jou? Goed. Zo lang, Otti, dat is Kibipa Amigo. Hoe lang doe je dit al? Vanuit Nederland 11 jaar. 11 jaar, ja. 11 jaar geleden. Even denken, nee, daarvoor zaten we een keertje in hier ergens bij het tekenen van zwartbeklading. Weet je dat nog? Ja, 2005, 2006 was dat. Ja, klopt. Nou, leuk jou te zien. Ja, inderdaad. Is goed.
Aceita Oti Thompson di amigo, onde é periodista na seguro hopi escutar aqui na para o trata de matéria de Warschau. Kan daarna naar de parlementen. Nou, die hamerstrikken is wel een heel belangrijk onderwerp waar we jaren over gesproken hebben, dus ik had het niet graag als hamerstuk afgedaan. Dus we gaan zo. Ja, zeker dat het is heel lang voorbereid. En met die 3 landen, zeker na de wisseling van de regering, zou uiteindelijk de draad kunnen pakken en een akkoord bereiken. Daar ben ik heel blij mee. Want dat helpt de mensen in de landen ook. En dat zorgt ook voor juridische onderlegging voor die miljard die we alle landen hebben, zo'n miljard verstrekt hebben met leningen en transfusie. En dat heeft al wat langer geduurd dan gepland, maar nu is dan wel het moment om daar te komen. Kijk, je toch meer kritiek te zijn. Nou ja, ik ben altijd van de school heel lang met elkaar afspraken moeten maken. En Kun jij hier? kunt onderhandelen. En op een gegeven moment heb je een akkoord. En als je een akkoord hebt, dan heb je een akkoord. Dus dat is ook de reden dat ik het geannuleerd heb. Want ik kan het niet accepteren in de Rijksministerraad als er geen akkoord is van. Wat gebeurt er als de deelnemende landen daar toch op terugkomen? Dan schenden ze een afspraak. En wat? Ja. Maar dat is allemaal wat inspraak. Wij gaan daar dadelijk op spreken. Nou ja, volgens mij is het goed om naar aflopen. Ja, geen zin. Maar stel je voor dat een van de landen niet. Ja, dat is gewoon te laat. Nee, dat kun je met andere landen gewoon. Oh ja, dan betekent het heel deze week. Bom, visto mesmo mas de Raymond Knops, secretário de Estado, último 4 anos. Tá, bom, tem áudio of tá, amigo? Ok, pero mi no tiene no mi mes tampoco. Dus, wat het in ok. Ang work super tato mi. Edisi di ka talaga kaya wala ki. Emil, stuk bedankt. Sì. Ok, sono nostra lagi te kinana po nos po conversation basic woordvoerder die knops en dan begin ons daar bimback. Ok?